Rob, of meneer Dekkers, aan u de eer om bekend te maken wie wordt sportman van het jaar 2019. Dankjewel. Sportman van het jaar is dit jaar geen wielrenner, want die staat er niet. Want ik kan me eigenlijk de laatste jaren alleen maar herinneren dat ik de prijs uitreik aan een wielrenner. Dit jaar heel mooi om andere sporten hier op het podium te hebben. IJsstein is heel goed vertegenwoordigd hier vanavond. En de prijs gaat ook naar IJsstein. De prijs gaat naar Leopold van Aster. Zo werd gisteravond in een goed gevulde zaal 7 de sportman van het jaar bekendgemaakt. Springruiter Leopold van Aster uit IJsselstein. Maar dat was niet de enige inwoner van dat dorp die genomineerd was. Want naast Leopold was ook Dylan Konings genomineerd. Verder kwamen ook Joe Maassen en Jasper Sanders in aanmerking voor de titel Sportman van het jaar 2019. Leopold, gefeliciteerd, sportman van het jaar. Ja, mooie prijs denk ik. Ja, absoluut. Het is mooi om hier te staan. Toch een teken dat je een succesvol jaar hebt gehad. Dus ja, leuke afsluiting van het jaar. Ja, want je hebt al een mooi jaar achter de rug natuurlijk. Nederlands kampioen. Ja, hoe kijk je zelf terug op 2019? Ja, een beetje tweedelig. Nederlands kampioen goed. Goede resultaten gehaald. Ik kwam alleen niet in aanmerking met Miss Untouchable voor het Nederlands team voor de Europese kampioenschappen. Dat was een beetje jammer. Mijn andere paard waar ik wel voor in aanmerking kwam daarvoor, Beauty, die kreeg een blessure in Shanghai en ja, dat heeft een hele tijd geduurd. Ja, die is gelukkig nu weer in training en ja, ik hoop dat ik ze op tijd fit heb om wel voor een plek mee te dingen voor Tokio. Ja, je hebt in 2004 al een keer op de Olympische Spelen gestaan hè, in Athene. Ja, nu hoop je toch 2020, zou het toch mooi zijn dat je er weer bij bent? Ja, absoluut. Ja, Athene waren we vierde. Natuurlijk een zure plek. Maar het was wel een fantastische ervaring. En ja, ik hoop dat we er weer bij kunnen zijn volgend jaar. Is het realistisch? Het is realistisch als Beauty fit is. En ja, het is altijd de vraag hoe komt het paard terug na een blessure. Ze heeft voor die tijd heel goed gepresteerd. Traaien in de wereldkampioenschappen was ik reserve. Dus toen zat ik er al dichtbij. Toen was ze nog iets minder ervaren en nu met 2 jaar meer ervaring ja, hoop ik dat het goed genoeg is. Dankjewel, succes. Ja, dankjewel. Bij de vrouwen waren de genomineerden Mirte Morees, Harma van Krij, die vorig jaar de titel kreeg, Demi Stappershoef en Lisa Drezens. De sportvrouw van het jaar is geworden Lisa Drezens. De sportvrouw van het jaar Lisa Drezens, mensen. En natuurlijk ook een applaus hoort daarbij voor Demi. Bij de prijs hoort natuurlijk een oorkonde, die wordt overhandigd. Nou, Lisa, proficiat. De sportvrouw van de gemeente Venray. Had je het verwacht? Niet helemaal, maar ik doe al 15 jaar mee en dit is de eerste keer dat ik win, dus dat is wel heel erg leuk. Ja, maar dit jaar heb je wel een unieke prestatie geleverd, hè? Kun je er iets over vertellen? Ja, ik heb dit jaar het kanaal overgezwommen. Dus ik ben in Engeland vertrokken en naar Frankrijk gezwommen. Zonder, eigenlijk van kant tot kant, zonder de bodem aan te raken. En het was een bizar zware tocht. Dus ja, het is wel een unieke prestatie. Ja, sommige mensen zouden zeggen, Lisa is gek geworden. Maar jij hebt hier heel lang naartoe geleefd, hè? Ja, je moet er ook wel een beetje gek voor zijn. Al die uren die je er vooraf ook insteekt, al die trainingen. Dus, en de wedstrijd zelf natuurlijk. Dus ja. Ja, na ruim 10 uur kwam je het water uit. Ja, hoe kwam je het water uit? Heel erg vermoeid. Ik was zo blij dat ik eindelijk bij de kant was. En dat ik überhaupt nog kon staan. En ja, dus toen het moment dat zo was, had ik genoeg energie om rechtop te kunnen staan. Maar daarna was het ook gelijk helemaal over. Apetrots, denk ik. Ja, zeker, zeker. En hoe waren de reacties van familie en vrienden? Ja, die waren super trots. Ook heel blij dat ik eindelijk aan de overkant dat ik het had gehaald. Die hebben natuurlijk al die tijd gesupport. Dus ik kreeg ook een heel warm onthaal op de boot. Dankjewel, geniet ervan. Lisa, de sportvrouw van het jaar. De sportploeg van het jaar werd bekendgemaakt door oud-voetballer Eppert Lenskes.
En daar ging de strijd tussen het triathlon herenteam van ATV Venray, de hockeymannen, de handbalmannen en de voetballers van SV United. Uitroepen, de sportploeg van het jaar is geworden. SV United. SV United is de winnaar. En wat hebben zij gewonnen? SV United staat hier aan naar voren. Zij hebben natuurlijk gewonnen de oorkonde die bij hoort. En natuurlijk een geweldige prijs die de ploeg samen mag gaan doen. Ze krijgen een tennisclinic met het team aangeboden door tennisschool Maaskoort. Willem, proficiat, sportploeg van het jaar. Mooie erkenning denk ik, of niet? Ja, zeker waar, zeker waar. En ook wel misschien enigszins de kers op de taart voor het afgelopen jaar. Ja, ik hoor het alweer hè. Nee, misschien een kers op de taart voor het afgelopen jaar. Kampioen geworden en nu sta je weer eerste in een klasse hoger. Dat is toch wel lekker. Ja, en ik denk verdiend ook als ik kijk naar de hele groep en alles wat er rondomheen gebeurt is top. Ja, biertje hoort erbij hè, denk ik. Je kunt het jaar afsluiten als koploper nu in de 4e klasse. Ja, dat had je nu niet verwacht van tevoren natuurlijk. Nee, ja kijk, ambities aan het begin van het seizoen waren uitgesproken als een zin van handhaving. Hebben we nu wel wat bijgesteld natuurlijk. Waar het gaat eindigen weten we niet, maar we gaan het zien. Ja, we staan nu eerste, spelplezier is er en waar we gaan eindigen, vul het maar in. Ja goed, na de winterstop, eerste pot gelijk tegen nummer 2, Hegelsom, de achtervolger. Ja. Maar jullie gaan eerst nog een mooie trainingskamp, toch of niet? Ja, we gaan 5 januari is het volgens mij, dat is een vrijdag, gaan we met z'n allen naar Valencia. Een soort veredeld trainingskampje, alhoewel de trainer vliegt hem serieus aan in ieder geval. Hè. Er zijn oefenwedstrijden geregeld, strandtrainingen. Maar daarnaast staat ook natuurlijk voorop dat we met z'n allen vast en zeker een biertje drinken. Dus dat is goed, dat is gewoon een schitterende teambeleving. En om vol energie weer de nieuwe seizoen zelf te gaan beginnen. Ja. De basis leggen voor een, ik durf het bijna niet te zeggen, maar een nieuwe titel. Ja, nee, die ga ik niet uitspreken. Kijk, we mogen al om promotie spelen, hè, natuurlijk. Maar dat is ook wel een mooi ding om naar uit te kijken. Titel, ja, eerlijk gezegd, het kan. Maar dan moeten we die groep fit houden en ons stinkende best blijven doen. En waar het schip strandt, daar gaan we zien. Dankjewel Willem, proost. En er werd nog lang feest gevierd in Wansum en Meerlo, werd ons ingefluisterd. Dat de gemeente Venray vol zit met sporttalenten bleek wel bij de bekendmaking van het sporttalent van het jaar. Maar liefst 6 jonge sporters waren genomineerd. Britt Jansbeke, Bart van Spronsen, Bora Soysal, Mees Rutgering, Sam Kouwenberg en Diego Hane. Maar ook hier geldt, er kan er maar 1 de winnaar zijn. Dankjewel. Truus. Zou jij zo vriendelijk willen zijn om de winnaar bekend te maken van het talent van het jaar? Talent van het jaar is Mees Rutgering. Mees Rutgering. Mag je even, proficiat jongen, mag een beetje een stukje naar voren. Natuurlijk hebben we voor al jullie allemaal een prijs. Maar ja, er is er maar eentje de winnaar. Maar jullie zijn allemaal winnaars en ik hoop jullie echt heel veel goeds toe in de toekomst. Maar deze jongeman is dit jaar geworden. En hij heeft natuurlijk de oorkonde verdiend. Nou Mees, sporttalent van de gemeente Venray. Had je het verwacht? Nee. Ja. Hoe vind je het? Wel cool en ook wel een beetje wel verwacht, maar ook iedereen heeft hard gewerkt voor zijn doelen te bereiken. Dus iedereen is wel verdiend om genomineerd te worden en ook wel op de prijs te winnen. Maar je hebt wel een bijzonder jaar achter de rug, hè? Want kun je wat vertellen wat je allemaal gewonnen hebt dit jaar? Ik heb 2 keer Nederlands kampioen en veel toernooien onder het Nederlands jeugdkampioenschappen. En ook veel met het Nederlands team mee geweest en buitenlandse toernooien gespeeld. En voor volgend jaar heb je nou even pauze en dan wanneer mag je weer beginnen? Volgens mij 6 juni vertrek ik naar Frankrijk voor een toernooi. Die week daarna heb ik misschien nog een toernooi in Engeland en daarna heb ik het wereldkampioenschap in Frankrijk. Het WK is wel een mooi doel denk ik, of niet? Ja. Wat zijn jouw verwachtingen daarvan? Ja, het is... ik ben eerstejaars, dus ik denk niet, misschien dat ik eerste ronde win, maar het toernooi denk ik niet. In ieder geval nou even genieten van deze mooie prijs. Ja, ga ik zeker doen.
Dankjewel. Daar zullen we de komende jaren vast en zeker nog meer van horen dus. In de categorie G-sporters waren er 3 genomineerden. De winnaar van vorig jaar, judoka Jasper Holdakkers, was opnieuw genomineerd. Rolstoeltennister Annette Arts was de tweede genomineerde. En judoka Ifani Ogiofor de derde in deze categorie. Guido, aan jou de eer. Dankjewel. Goed dat jullie er staan, jongens. Mooie categorie om een prijs voor te mogen uitreiken. En ik ben benieuwd wie de winnaar geworden. Spannend. En de grote winnaar is, in mijn sport, en dat is helaas geen tafeltennis, Ifani Ogiofor. Ja, Ifani Ogiofor wint deze keer de prijs. Maar in deze categorie zijn er natuurlijk alleen maar winnaars. Maar toch bij de winnaar hoort een oorkonde. En natuurlijk hoort er een prijs bij. Jasper, ook gefeliciteerd. Natuurlijk voor de andere 3 is er een bloemetje. Nou Ifani, gefeliciteerd. Mooie prijs denk ik. Had je het verwacht? Ja, ik ben hartstikke blij dat ik het sportman van het jaar ben geworden. Ik ben hartstikke blij mee. Ja, want je hebt wel een heel bijzonder jaar achter de rug, hè? Want kun je vertellen wat je allemaal gewonnen hebt? Ja, ik ben Europees kampioen geworden. Ik ben voor de tweede keer Frans kampioen geworden. Tweede bij de Open Duits kampioenschap. Dus ik heb best veel prijs gewonnen. Een jaar om trots op te zijn, toch? Zeker. Ik train daar hard van. En op het podium bedankt je iemand speciaal, want ja, kun je daar iets over vertellen? Ja, mijn moeder, ik had eigenlijk mijn moeder bedanken dat ze mij helpt en dat ze me steunt en altijd voor me klaar staat. Daar ben ik echt dankbaar voor. Ik hou van je mama. Door die hulp kun jij mooi presteren? Ja. En voor het nieuwe jaar, heb je nieuwe doelen gesteld of hoe staat het ervoor? Nou, volgend jaar is het weer wedstrijd, dus ga ik weer hard voor trainen en dan een medaille winnen. Kijken hoe het zit volgend jaar. Dankjewel jongen, geniet ervan. Hey, super bedankt. En van de G-sporters gaan we naar de bekendmaking van de Breedte Sportprijs van de gemeente Venray. En daarvoor waren genomineerd Schutterij het Zandakker Gilde Sint-Jan, Speciaal dansen door Danshuis Venray en het Nijntje Beweegdiploma. Dat is opgezet door Kinderopvang Het Nest en Gymnastiekvereniging Sint-Christoffel in samenwerking met JOGG Venray en Venray Beweegt. We gaan hem bekendmaken. De uitreiking van de Breedte Sportprijs 2019. Ja Leon, voordat ik begin, eerst even een kort woordje, want alle 3 zijn het toppers, alle 3 zetten zij zich in voor een bepaalde doelgroep. En dat doen ze met verve, doen ze met passie. En dat zien we als gemeente met z'n allen ook terug. Maar er kan er maar 1 winnaar zijn vanavond. En de winnaar van de Breedte Sportprijs 2019 op dit sportgala is geworden Speciaal dansen van Danshuis Venray. Nou Mirna, proficiat. Breedte sport. Had je het verwacht? Nee, ik had het niet verwacht. Ik had het natuurlijk wel heel erg gehoopt, want ook deze doelgroep verdient een podium. Dus ja, echt fantastisch, leuk. Ja. Kun je vertellen wat speciaal dansen inhoudt? Ja, bij speciaal dansen zijn lessen, danslessen voor kinderen die in een gewone dansgroep niet meteen goed kunnen functioneren. Dus dat zijn kinderen met een lichamelijke of een geestelijke beperking. En dat hoeft niet altijd zichtbaar te zijn, maar ja, wel kinderen die gewoon een hobby willen uitoefenen en vooral heel erg willen sporten en samen plezier willen maken. En die geven wij de mogelijkheid om bij speciaal dansen dat te gaan doen onder begeleiding van een docent en met elkaar. En dat kan in de vorm van lessen, maar ook in de vorm van een mooi podium geven ergens bij een optreden. Dus dat is speciaal dansen, ja. Dansen is voor iedereen? Dansen is voor iedereen, ja. En dansen is geen wedstrijd. Dansen is voor iedereen en iedereen moet die mogelijkheid kunnen krijgen, vind ik. Ja, dus wij zijn heel erg trots hierop. Ja, dat is een mooie erkenning toch, voor het werk wat je levert? Ja, dat is het. En zo voelt het voor vanavond ook. Een erkenning, niet voor ons alleen, maar juist voor de jeugd die dit verdienen. Ja. Ja. Dankjewel. Geniet ervan.
En dan was er nog een prijs voor iemand die het verdient. Namelijk de prijs voor vrijwilliger van het jaar. Zuid-Korea willen oliebollen bakken, zomerchallenge waar ik nog steeds de meeste leden mee binnenhalen jaarlijks. Daar ben jij verantwoordelijk voor. Dus het is allemaal top en ik hoop dat je dat nog heel lang doet. Dus ik hoop dat jullie een groot applaus willen geven, Henk. Laten we dan even met z'n allen even naar voren halen. De vrijwilliger van het jaar gaat het over. Mag de heer Henk Loon even naar voren hebben, dank u wel. Henk, vrijwilliger van het jaar. Mooie erkenning. Had je het verwacht? Nee, ik had het helemaal niet verwacht. Ik kwam hier vanavond naartoe met de smooths. En ik had het niet door dat die prijs aan mij uitgereikt zou worden. Dus dat was een hele grote verrassing. En ook erg mooi dat mijn clubje TC Rode dat verzorgd heeft. Daar ben ik heel blij mee. Ja, met welke smooths ben je hier naartoe gelokt? Nou, we hebben ons 40-jarig jubileum gehad op de tennisclub. En daar zou aandacht aan besteed worden. En die smooths ben ik ingetrapt. Best goede smooths. Ja, die smooths was prima. Ja, ik had hem gewoon niet door. Met 2 benen? Ja. Maar het was een hele grote verrassing, dus erg leuk. Ja. Ja, vrijwilligerswerk, hè? Je doet het natuurlijk omdat je er voldoening uit haalt, maar toch fijn om erkenning te krijgen. Je doet vrijwilligerswerk omdat je er voldoening uit krijgt en omdat het ook nodig is dat er vrijwilligers zijn. Maar als je, nadat je dat gedaan hebt, deze erkenning krijgt, dan is dat heel mooi. Dan weet je waar je het voor gedaan hebt en dan weet je dat het ook gewaardeerd wordt dat je het gedaan hebt. En de oorkonde, krijgt hij een mooie plek thuis? Die heeft mijn vrouw al meegenomen, dus die heeft denk ik dadelijk al een plekje voordat ik thuis kom. Ja, jullie gaan het even vieren hier aan tafel, denk ik, of niet? Dan moeten we nog even vieren, dat hoort er wel bij, ja. Dankjewel, geniet ervan. Hey, dank je. Top. Behalve de vrijwilliger was er ook de prijs voor trainer-coach van het jaar. Trainer-coach van het jaar. De prijs voor trainer-coach van het jaar 2019 van de gemeente Venray gaat naar Maciej Garkowski. Jazeker. En daarbij hoort natuurlijk ook de geweldige oorkonde die daarbij hoort. De winnaar en een bloemetje van ons aller Truus die hierbij staat. En dames en heren, jongens en meisjes, mag ik een groot applaus voor de winnaar van trainer-coach van het jaar. Maciej Garkowski. De camera zou fijn zijn zo op het gezicht te zien is.